Dit is ons 4e seizoen dat we dit werk doen. We wonen 10 jaar op het eiland, dus we zijn al aardig op stap hier. Maar dit doen we nu 4 jaar en nog steeds met heel veel plezier. We gaan 3 keer in de week naar Klein Bonaire om daar beachsurveys te doen. Om te checken of er nesten zijn, te checken of er krolls zijn. Of een schildpad een attempt heeft gemaakt, misschien gegraven. En als de nesten zijn uitgekomen natuurlijk, dan als we dan heel veel pootjes zien, dat we zeggen van, oh, er zijn nog heel veel uitgekomen. Dan gaan we het nest openmaken, want dat is belangrijk voor SCCB om het nest open te maken, om te kijken van hoeveel hebben erin gezeten. En zijn er nog achterblijvers die bijvoorbeeld in wortels en zo verstrikt zijn geraakt. Die redden wij dan in wezen. Dus dat is het winst. Want slechts 1 op de 1000 wordt volwassen. Dus alles wat we kunnen redden, dat redden we. Ook belangrijk is om te gaan kijken in het nest van hebben we onbevruchte eieren. In welk hebben we dode eieren en er zit een embryo in. In welk stadium is die dood gegaan? Is het een early, zoals we dat noemen, een vroeg stadium? Of is het een laat stadium? Dat zijn allemaal gegevens die we nu aan het verzamelen zijn. Nu op dit moment, vandaag nog even niks zeggen, maar misschien over jaren ja, kun je dus zeggen van oh, ik heb die gegevens en laten we daar eens op een rijtje gaan zitten van wat voor gevolgen. Want uiteindelijk we hebben met klimaatverandering te maken, we hebben met temperatuurverandering te maken. De zeespiegel stijgt een klein beetje. Dus we krijgen allemaal effecten rondom de turtle. En aangezien de turtle al miljoenen jaren oud is, ja, is het proces van analyseren is ook heel lang. Dus je kunt niet vandaag iets doen en morgen zeggen van oh, dat is dat. Weet je, als je een deuk in de auto rijdt, dan weet je morgen van oké, die wordt gerepareerd. Maar dat gaat bij een turtle dus niet. Nou, en verder hebben we dan nog nesten allemaal op Playa Chiquito in het park. Daar hebben we ook een aantal van de groene turtle. De groene turtle heeft heel veel zand nodig. En het is eigenlijk zo'n beetje verbazend dat ze nesten leggen op Klein Bonaire. Maar ja, daar zijn ze geboren en daar doen ze heel veel moeite voor om een goed plekje te vinden om haar eitjes te leggen.